Het is de eerste keer dat de Tweede Kamer heel duidelijk laat merken dat er geen enkele nieuwe proefboring meer onder de Waddenzee mag komen. En dat is goed nieuws voor het wrought erfgoed, zo zeggen alle belutsen partijen. De laatste tijd weer een sterke lobby op gang bracht om nieuwe borings te verbieden. Die waard ongeveer terug burgemeester Bert Wassink van Skilge. Ja, in principe zijn we tevreden. Ik sta hier niet te juichen, want we hebben gevraagd om ook te kijken naar bestaande vergunningen om die niet verder uit te breiden. Nou, dat is nog niet gelukt. Maar er komen geen nieuwe vergunningen, die worden in ieder geval niet toegewezen. Dus daar zijn we blij mee. Het is voor elk mijnbouwbedrijf dat nu nog denkt een gasveld te willen aanboren of te kunnen aanboren onder de Waddenzee, is het op slot. Het is niet op slot voor bedrijven die al een vergunning hebben. Zo zei dit neer door de gaswinning bij Ternat. Toch binnen ze daar ekwies met het besluit van de Kamer. Ik weet net dat het hoop biedt, maar het biedt wel kansen en mogelijkheden, denk ik. In verband met dat er vergunning leidt natuurlijk. En als vergunning leidt, die moet nog aanvregen worden. En als de nieuwe mijnbouwwet ingaat in 2019, dan kunnen we de boel misschien wat traineren. Dus dan kunnen we het misschien toch in de goede richting krijgen. En die richting is goed, zei Frank Petersen. Want de Waadzee is nou beter beschermen. Het betekent bijvoorbeeld dat gasvelden die er wel liggen, bijvoorbeeld hier aan deze kant van de Waddenzee, het westen van de Waddenzee, als die daar zijn, mogen die nooit aangeboord worden. Dus je kunt nu safe zeggen, dit deel van de Waddenzee zal nooit een gaswinning komen. Dus de Waadzee op zichzelf is beter beschermen? Zeker weten. Ek voor Skilge is het goed nieuws. Gaswinning daar troch Tulip Oil liet het nou definitief van de baan. Ja, als het om de Schelling gaat, denk ik dat daar een punt achter gezet is. De minister Kamp heeft ooit besloten die vergunningsaanvraag niet in behandeling te laten. Nou, volgens mij is die nou ook helemaal kansloos geworden. De Waadvereniging roept nou alle gemeenten onder de Waadzee op om de handen in elkaar te slaan tegen gaswinning. Ternaat voor de Wien wil de druk op de gemeente Dongerendiel dan ik verder opvieren daar in mei te gaan. Nou, ik denk dat wij dat ook doen moeten. Het Dongerendeel is er natuurlijk wel, maar die zit ook in dat omjouwingsproces. En die had net zo heel duidelijk nog stellingname daarin. Maar ik denk dat wij nou wel duidelijker stappen zetten kunnen.